Dit programma wordt mij mogelijk maken door Dalma Staal, Heima Hielkema en Koninklijke Damstra Installatiegroep. Als het te hut waait, ja, dan moet je het beste er maar van meidje. Welkom in Ichtenbregen. Welkom bij het IFKS-journaal. Ichtenbregen is weer zo goed als leeg. Het laatste scootje staat op het punt om het plakje te verlitten. De wordt net zield op de Tjoekemar. De wien is te bot onwijzig. Het waait gewoon te hut, waardoor er net zield worden ken. Vanzelfs is er wel een IFKS-journaal en hebben we een topsportuitsturing. Want topsporters en de IFKS, dat is een match. Scootjesielen is topsport. En er komen ik genoeg topsporters uit die scootjesiel vloot zelfs. Want ze zielen dan mooi, krijgen van jongs al mooi hoe het is om wedstrijden te winnen, om er druk om te gaan. En ja, had je dan ouder worden, dan kan het zomaar een Olympische medaille opsmieten. Jan van der Bij, roeier in de verneemde Holland 8. Als eerste wil ik toch echt even zien als de medaille bij die heeft. Ja, zeker. Die gaan we netjes verstappen achter de rit. Die gaan weer mooi op boesen. Dus ja, die leer ik naar thuis, ja, dat waren we nog net om. Dus die gaat er helemaal heen. Dan neemt hem echt oer mooi, hè? Ja, zeker. Ja, nee, wist me nooit. Hè. Dus is nooit veiliger nog. Dat was altijd bij die gaan. Dan kan ik hem zelf verdedigen. Wat haast om het scootjesiel? Ja, wat ga ik met het scootjesiel? Nou ja, het is een van de mooiste sporten die West-Friesland natuurlijk ha. Van het jongste voor mij was mij de SKS. En nou ja, even de SKS-commissie en dat is alleen maar mooi. Dus ja, het wetter zit gewoon een beetje in het bloed. En dan, dan lukt het altijd. Maar dat zou je zelf wel SKS, we zijn nu bij de IFKS. Ja. Dat wordt zo'n lief hebben dat je er gewoon just. Ja, en ik ga gewoon al die vrienden die zitten op politie en Oosten. Dus ja, dat lukt dan wel een beetje om dat even te zien. En ja, het is gewoon iets unieks. We hebben een unieke schepen om mij te racen. Ja, dan was het toch even zien. Ja, als dan de tijd hast, dan jou het echt weer een vakantiegevoel, ik het zo zeggen. En uiteindelijk best in een roeiboot bedaren in de Holland 8. En een zilveren medaille. Goed, dat nou 2 weken is het intussen. Hoe is het? Viel ze nou echt een zilveren medaille winnaar? Nou nee, dat wordt dan wennen. Dus dat is misschien ook wel de reden dat ik je win. Even normaal weer. Even, dat een beetje inzinken kan van was die in hast. Rond de week weer alleen maar drukte mij van alles en nog wat. En weinig tijd om even te bezinken. Dat is echt die medaille helaas. Dus ja, des te mooier is het om je nou even tot rust te komen, maar eigenlijk een mooie wedstrijd te zien. En dan maar hopen dat het terug gaat. Nou, hier zit nog, dit is een stukje van de Eiffeltoren. Ja. En dit is gewoon de standaard. Mooi hè? Ja. Prachtig. Maar ja, zoals ik wel kan, maar ik mijn bier drinken gewoon hoor. Binnen er parallel tussen roeien of medailles winnen en scootjesiel? Nou, medaille winnen, ja, het moest als een team doen. En dat merkte op scootjes ik dit goed, doch het moet als een team op elkaar inwerken wijzen. Nou ja, dat is hetzelfde wat we hebben. En een stuk blindelings vertrouwen op elkaar. Op het moment dat we met 8 man even die start lezen, was wel vanuit gaan dat iedereen zijn best man wil. Ja, ik denk dat je precies hetzelfde is. Van iedereen had zijn functie en die voert het tot zijn best kan uit. En ja, als ze dat net doen, dan wist ik dat het net lukt. En dan kan er van alles gebeuren. En ja, met topsport had het eigenlijk precies hetzelfde. Hast vertrouwen in oren is heel belangrijk als je een boord van 8 zit. Ja, dan mag je wel blindelings vertrouwen dat het doet wat ze dan matten. Ja. En omgaan met spanning, dat ligt mij wat hetzelfde. Ja, toen ik mij weer op januari hetzelfde van de start, dan had je even die tinteling door die heen van als dit maar goed gaat, of het maar goed is, of het maar een goede start is. En dat had mij daar precies hetzelfde. We lezen 4 minuten van de start eigenlijk maar wel lezen. Ja, dan is het een beetje lamlendig in niemands land, zoals altijd. Want ja, je kan niks, maar als je net starten, je kan net even praten, je kan eigenlijk niks meer doen. En ja, dan moest ik een beetje ontspannen blijven, want zometeen was het belangrijkste deel is was kerst. Ja, dat is je hetzelfde mee. Iedereen ziet zijn plak voor de start. En ja, dan ben je toch wat zenuwen. Zo van, nou, als we maar goed lezen, of we naartoe de lijn gaan. Nou,
ja, ik denk dat dat hetzelfde is, ja. Ik denk dat dat een fine kerst. Medaillewinnaar op de Olympische Spelen of de SKS winnen? Oh, dat is wel moeilijk, hè. Maar nou, ik denk toch medaille over spelen. Maar ik zit tot nu toe is dat nou heel onwerkelijk. Dus, ik denk dat dat nog meer in zijn macht had dan we denken. De wedstrijden in de C- en B-klasse zoen van de maand versield worden op de Sjoekemar. Maar al vrij gauw waren die eruit sketten. Het kon net te volle wien. Onder het begin van de middag liep het de wien dan wat oor te nemen. Het staatsskip komt in actie en beziekt de startprocedure voor de Lietse A-klasse op te zetten. We zaten te kijken van de mogelijkheden ontstaan om de wedstrijd weer te organiseren. We zien wat ruimte. Dan moeten we alles nog klaarleggen. Dat kost wat tijd en je probeert ook even in te schatten van wat gaat de wind op dat moment verder doen. Je wacht even af van wat zijn de ontwikkelingen. Nou, net in die periode neemt dan de wind weer toe. Sabot dat ze op de Zwanneblom, het scootje van Jelle Talsma uit de Lietse A, oerrompelen worden troch die hudde wien en benamen die wienpoesters. Zij gingen om. We zielen hele wien en we zijn eigenlijk gewoon omwaaid. We gingen alles los. En de gik kwam in het water en toen begon er een beetje uit te vallen en de vak weer los en die kwam in het water. En toen dacht ik van nou, hij komt nog wel weer doorheen, maar eigenlijk weer bekeken. Hoe is het met je Mollier? Nou, met u is het goed. We hebben de boel weer te plakken en we hebben, er is bij u geen letsel. Dus bij u is het goed. Je hast een hele hoop meemaken, Jelle, als skipper. Sandaios Joert, hier staat al jaren meemaken. Nou, ik heb ooit eens een keer vroeger hield ik op eenzelfde rust en heb ik eens online op het Isselmaar. En dat wie eigenlijk helemaal vervelend, want daar stiet een volle dikke golven. En het is wel heel vervelend, ja, maar aan de andere kant, het jet er echt wat bij, het is echt een beetje het risico van het vak. Van de bemanning is alles en elke niet veilig, maar op de sleepboot is er wol in die het slim verwoenen of via het wut naar het ziekenhuis. Op de Argo wie een touw en dat is om zijn fut klemmen. En dat heeft die man dus vreselijk troffen. Er wie heel vlug een arts bij en hij is maar dan balans naar de Lauwerdbrocht. Dat is vreselijk tragisch. Dat gebeurt. Scootjesielen is een risicosport. Is het onveilig? Nee, het is zeker niet onveilig. Maar is het zonder risico's? Dat is het ik niet. Het is heel beroerd. De grote vraag is hoe het de komende dagen komt. Want de wordt ek voor morgen en voor sneun een hoop wien voor zijn. Als de scootjes zielemat op de Isselmaar bij de Lemmer. Het is zelfs zo dat het Lietse A-kampioenschap nog net gildig is. Omdat die klasse nog maar 3 wedstrijden zield had. De grote A, de B en de C-klasse hebben wel een gildig kampioenschap. Maar hebben ek nog maar 4 wedstrijden zield. We hebben vanzelfs geen glazen bol. Maar de perspectieven binnen net al te best. Zeker voor de dag van morgen ziet het er niet positief uit. Maar ja, blijft een verwachting en blijft een voorspelling. We willen altijd zien hoe het op het water is. We willen altijd proberen van is er nog mogelijk om een wedstrijd te zeilen. Zoals vanochtend ook waren de omstandigheden met die vroege start waren best nog wel gunstig. Dan zie je in de loop van de dag toch dat helaas de voorspelling in dit geval weer klopt. Maar ja, dat is een beetje, die voorspellingen die zijn zeker de laatste tijd erg onbetrouwbaar gebleken. En ja, daar hebben we last van. Scootjesielen is een sportwedstrijd. En als je houden van winnen, dan haal je al een hele grote vastsprong op de rest. En als je topsporter binnen, dan groei je op mooie wedstrijden en mooie wedstrijden winnen. Bart en Evert Holwerf, topsporters, reetrieders, marathonschaatsers. Evert, toch in de IFKS-vloot. Hoe komt dit zo? Nou ja, bij ons uit het dorp Bunschoten hebben ze een aantal jaar terug een scootje gekocht. En die hadden het idee om mee te gaan doen in de IFKS. En wij zijn daar een beetje mee besmet geraakt. Het eerste jaar zijn we er nog niet bij geweest, maar de afgelopen 2 jaar besmet geraakt met het IFKS-virus. En elke dag leren we nog bij en dat is een mooie bezigheid, zeg maar. Ik vind het wel leuk, want als jullie water zien, of het nou bevroren is of niet, jullie maken er een wedstrijd van. Ja, wij maken overal een wedstrijd van. Op een fiets, maakt niet uit, op het ijs, dit met zeilen, alles is een wedstrijd. En hoe is dat voor jou, Bart? Waarom doe jij mee? Nou, het is eigenlijk in Bunschoten-Spakenburg hebben we een hele grote bottenvloot, de Zuiderzeebotters. En daar zijn we eigenlijk van een aantal jaar terug in aanraking gekomen met de Zuidwal. Dat is een groot evenement in Bunschoten-Spakenburg, waar eigenlijk alle botters meedoen met een soort bedrijvenwedstrijd. En wij hadden voor een paar jaar het gekke idee om met de vriendengroep gewoon zo'n boot te huren en mee te doen met de Zuidwal.
En dat was eigenlijk een vrij bijzondere ervaring en heel leuk. En sindsdien zijn we een beetje betrokken geraakt bij de stichting van de botters van Bunschoten Spakenburg. En die hadden dus ook het scootje aangekocht. En eigenlijk zijn we zo van het een in het ander gerold. En een paar keer meegegaan. En het is fantastisch. Het is strijden tegen de elementen. Het is spectaculair. En we hebben vrij jonge bemanning en iedereen is reet fanatiek. En als het over fanatiek gaat, dan kunnen wij wel goed meepraten. Zijn er parallellen tussen schaatsen en scootjesielen? Zijn er parallellen? Ja, kijk, wij zijn marathonschaatsen, dus je moet het met een team doen. En op het scootje is het ook echt een team effort. En als het team niet lekker loopt, dan zie je het gelijk terug in het zeilen. Wij zijn nog echt lerende, we leren elke dag, net wat Evert zei. Maar we hebben wel ambitieuze bemanning en we hebben een ambitie om over een paar jaar te willen promoveren. Jullie zijn natuurlijk topsporters, willen echt winnen. Ja, de rest doet misschien mee voor de gezelligheid, voor het biertje 's avonds. Hoe is dat voor jullie? Nou, het is voor ons ook wel een beetje wennen, omdat je natuurlijk, het is voor ons ook helemaal nieuw. Het is anders zeilen dan dat wij eigenlijk gewend zijn. Dus je moet elke keer denken dat je het weet, maar dan nog word je weer voorbij gevaren. Dus wij moeten nog een heleboel leren. Misschien een hele gemene vraag, Bart. Wat is leuker, schaatsen of scootjesielen? Ja, scootje. Nee, in de winter zijn we natuurlijk extreem druk met schaatsen. En dan moet je gewoon leveren. Je moet er heel veel voor laten en heel veel voor doen. En kijk, zou dit op een of andere manier in de winter plaatsvinden, dan moet je dit ervoor laten voor onze sport. Maar dit valt heel mooi in de zomer. Dus kunnen we hiervan genieten. En ik denk dat het is gewoon een stukje ontspanning, plezier maken. En ook gewoon wedstrijd, sport tegelijk. Dus in de winter doen we gewoon lekker schaatsen. In de zomer doen we veel fietsen. Maar het zeilen, dat staat heel dicht bij de nummer 1, denk ik, in de zomer. Kampioen op de marathon worden of kampioen met de IFKS? Kampioen op de IFKS natuurlijk. Ichtenbregen en de IFKS is dit hier een net al te lokkige combinatie. Laten we hopen dat dat de komende dagen beter is op een lemmer. Onmoon. Dit programma waard mij mogelijk maken door Dalmar Staal, Heima Hulkema en Koninklijke Damstra Installatiegroep.